Dit programma is mede mogelijk gemaakt door gemeente Echt Zusteren. Vanuit het prachtige, smaalste stukje Nederland, vanuit de gemeente Echt Zusteren, kijken we weer uit over Zusteren, de prachtige allemaal bergen, basiliek die door in het midden ligt te schitteren. En weer staan op de Merkstraat in Zusteren en wij zijn weer. Dat is Mandy Berends, de graasboerin van Zusteren, voor de tweede editie van het LKVW, het Limburgs Kampioenschap Vastelovenswagens. Mandy, wat is er te winnen? En de eerste prijs is die te winnen. En de tweede prijs en de derde En de tweede en de derde, een aanmoedigingsprijs. Het zijn allemaal geldbedragen, hè? Dat mensen dat geld bij de wagen kunnen liggen of eventueel om kunnen zetten in consumptiebonnen dadelijk. Hè? Er zijn in ieder geval geldprijzen te winnen. Ja, doe me zoals een plaatselijke deskundige. Als graasboerin wetst u alles van de vastelovend hier in Zusteren. Wie zit hier achter? Welke zaterharmonie staat hier? Dat is zaterharmonie Helgen ook uit Zusteren. En die kennen we wel hè? Ja, die kennen gewoon. Volgens mij spelen die als beste. Goed, we gaan kijken, de optocht van Dijkant dadelijk. Dat is de Nieuwstadkantje. Ja. En die gaan op echt aan. Hè? Op weg aan, ja. En dan is dadelijk bedoeling, als alle wagens langs zijn gekomen, heeft de jury het oordeel geveld. En dan gaan die wagens weer terugrijden. Komen ze van Dijkant, ja. Komen ze terug. En dan heb je dit bord, ik pak het even erbij. Het stopbord. En een stekerlet. Zeggen we voor de wagen, hè? Dan gaat winnen. En dan krijgt hij de prijs. Daar krijgt de prijs. Wie eenvoudig kan dit zijn? Ja, we zijn begonnen met een soort van een enorme wagen. Menno zit er op, Menno van de organisatie van het LKVW. Hoeveel man organiseren er met ongeveer? Een stuk of 12, 13 aan. Maar we hebben veel hulp van alle kanten. Dus, het is een beetje hoe te kluiten aan het groeien, geloof ik, na de eerste keer vorig jaar. Hè? Ja, we dachten dat het gaat makkelijker zou zijn, maar het is zodanig groot geworden. Dat het ook fijn zou zijn als er meer lui kunnen helpen in de andere edities. Oké, dat is een oproep. Hè? Ja. Mensen uit de buurt van Zusteren die het leuk vinden om mee te organiseren op vastelovensdagen, meld je aan bij Mandy. Alle hulp is welkom. Kom vast goed. Ja. We hebben ook een soort evenemententerrein hier. Hè? Klopt. Met een groot podium, daar kan dadelijk ook naar de optocht zijn er nog optredens en prijsentreiking is hier. Hè? Ja, we hebben alles gecentraliseerd nu. Dus vorig jaar worden we op een andere plek. We hebben ervoor gekozen om dit jaar alles bijeen te houden. Dus we hebben hier de VIP-tent, we hebben het podium, we hebben muziek en we hebben alle lui. Nou, frietentent, koffie, pannenkoek, zorg, muziek, een zaterharmonie die nog speelt. Oké, als door de eerste wagen al komen. Ik ruik de dieselwaal al, hè? Ja, dan komt het om de hoek gekropen. En dan gaat het dadelijk beginnen, het tweede editie van het Limburgs Kampioenschap Vastelovenswagens. Live vanuit het smalste stukje Nederland. Live vanuit de gemeente Echt Zusteren. Om precies te zijn, uit Zusteren zelf. Ja. Ja, weer zijn hem al komen. Hè. Ik zie wagen nummer 1 uit mijn uitgekomen. Dat komt door het Dijkant aan. Dat is Vriendengroep Zusteren. Kent u die? Die ken ik, die heb ik gisteren ook in een optocht gezien. En hij is een prijs? Ze hebben ook een prijs gewonnen, ja. Er lopen een stel mieren achter. En ze zeggen, als mieren slijpen weer ons door de vastelovend. En zijn we niet kapot te krijgen. Maar ze slijpen zichzelf niet alleen. Hè. Ze slijpen ook van allerlei krom met. Hè. We kijken even naar de wagen. Ja, dat is niet alleen een wijkerschreeuw wat gezien aan de vuur. Ik heb ook een prachtige groep met een steltloper wat al die mieren in bedwang houdt. En met al die mieren, oh dat is een verdelgingsmiddel volgens mij bezig. Ja, dat is een scheppenspruit. Oh ja? Ja. Ik heb net geen op me gekregen. Ik denk niet dat het schadelijk is voor ons toch? Nee. Nee, puur voor de mieren.
dat is een super, want we hebben natuurlijk die geweldige zaadhermonie achter staan. Als er een klein geitje in de optocht zit, dan kunnen ze hier dan vol spelen. Je kent ze een vrachtwagen voor in de wagen zitten, je kent ze een tractor ervoor zitten, maar ook een veegmachine. Ja, dat is natuurlijk ook een idee. Deze zijn van Gebroek, ik noem aan Hoensbroek, hè? Hoensbroek is dit. Het zijn de jongelui van Gebroek, ja. En die hebben het nu bezig met een dansje doen. We gaan dadelijk een choreografie zien. Ja. Maar we zijn eerst het wijkensje ervoor. Dat is een skiut. Een skiën en die gooi je met popcorn en zo. Vindt ze het een beetje leuk op de wagen? Ja, Ja, hoe leuk? heel leuk. Oké, ja, jong volk is altijd goed. Heb je de vaste loop, daar huurt jong volk bij. Op de wagen, maar ook daarachter in dit geval. Heel jong volk. We wachten even de choreografie af, Manny, oké? Dat zijn dansgarden Jessie en Moira. Oké, wacht even. We doen ook een dansje nu toch, of niet? Ja. Oh, daar gaan ze al. Ja, ja. Ja, dat is inderdaad, ik zie het, ja. Ja, zeker. De jongelui van Gebroek. Veel jong volk in de optocht volgens mij vandaag. Ja, heel hè? veel, ja. Ik weet of dat ook geldt voor jong en onbezonnen in de naam zitten al, hè? Want dat Denk is de het wel. volgende wagen wat eraan Dat komt. zou een rare naam zijn, hè. Dus nou maar dat ze jong zijn. En onbezonnen, hè, toch? En onbezonnen. Ze is multje voor Prins Olaf, de volgende wagen. Dus ze hebben zich aangepast aan het thema van de prins. Maar even, Prins Olaf is de prins van het Graasboerenriek. Is de huidige prins van het Graasbereik in Zusteren. Maar dan lik ik me nog even goed en de lui van Gans Limburg ook. Doe eens een Graasboeren. Dat is Ik een ben soort Graas. prinses carnaval, hè? Ik wil het echt geen prinses Maar noemen. een soort van, zei je. Een soort van. Want je hebt ook een echte prinses carnaval, We hè? hebben een jeugdprinses, ja. Ja. Jeugdprinses Frederik. En weer bestaan met z'n drieën door weer heersen. Graasbereik is net geen anders dan in de rest van Limburg. Maar daar zijn we heel erg trots op. Maar het is gelijkwaardig aan elkaar, Het hè? is hartstikke Niet gelijkwaardig. de prins is belangrijk, niet de jeugdprinses is belangrijk, niet de Graasboerin, maar die zijn alle drie Iedereen gelijk. een driemanschap. Ja. We kijken naar jong en onbezonnen die in de vechten aankomen. We kregen nog een klein stukje met van de prachtige wagen uit Gebroek. En ja, ze stonden al op de draai, jong en onbezonnen. Wagen nummer 3 in het Limburgs kampioenschap vastelovenswagens. Men die toch nog even een kleine reminder, hè? Ja. De wisselbijker is de truc. Daar hebben we nog gaan een truc gekregen, hè. Maar de jongens van de Stijvecht, die hebben de vorig jaar gewonnen. Klopt. Die zitten dit jaar ook weer erin. Dan moeten we even in de gaten houden. We moeten even kijken dat we dat truc krijgen, ja. De wisselbijker moet die truc op het teufel komen, anders kunnen we daar niet te winnen. Ja, dat moeten we hier hebben. Ja. Het sneetje, dames en heren. Het sneetje in Zusteren. Bij de wagen, wat als motto heeft, weer smultje voor Prins Olaf. We hebben natuurlijk allemaal sneeuw en olafjes van Frozen in, hè. Dus dat is een dubbele betekenis. Volgens mij wordt het... Ik moet een handtekening, En wat ze gaan wel hebben dan? Ja, kom maar. Gewoon op de rukken, doen op de rukken. Zo. En onzichtbare, onbetaalbaar. Onzichtbaar. Als ze Onbetaalbaar. op een plek laat je staan, kan je hem zien.
kom je vast nog vanavond. Ja, zeker. In de discotheek gewoon een blacklight, ja, wat is het? Ik zie Elsa, zie ik ook lopen van Frozen achteraan. Elsa en Anna. Hoogheden, hoogheden. Ja, ik zie hier een prachtige Camille aankomen. En de Camille en zusteren. Dit zijn de jongens en meisjes van Lol en Plezier uit Koningsbusch. En de Camille die kan bewegen en die wordt van achterhoed aangestuurd volgens mij. Dan moeten we dadelijk maar eens goed in detail bekijken. Geweldig gemaakt, prachtig gemaakt. Ik kan 4 dagen denken zonder te werken, oké? En de andere is, en de Camille Camille kan 4 dagen zonder te werken zonder te drinken. Maar de neven doen ze het andersom. Ja, Kijk eens even wie dat werkt, prachtig. heel mooi. Even aan de camera snuffelen. En je ziet het, dames en heren, zusteren Baatje in een geweldig sunke, in een vastelopen sunke. Je zou ze niet zeggen dat het begint met jaar, dus je zou ze eerder denken het begint met zo'n klein temperatuurlevel op, de windjes gaan liggen. Ideale weersomstandigheden voor de Limburgse kampioenschap vastelopenswagens. En om de bochtkamp ook de volgende wagen. Durg al onze kleurrijke babbelaire bleutsen op. Dit zijn de Nieuwbroker Batsen. Nieuwbroker Batsen uit Hoensbroek. Goed gebroken, ook weer een jonge groep valt me op. En een prachtig weg. Het is het snoephuisje volgens mij van de heks van Hans en Grietje is Hans en dit, Grietje, hè? hè? Ja, Ja. ja. Prachtig. Helemaal tot in detail afgewerkt zijn ik ook. Met bewegende onderdelen. De deurtjes gewoon op en toe. Henk, dit is een groepje die worden eerste breukerbatsen, hè? Ja, en hoe Die dan? zijn gestopt, die hebben het kenger gekregen. En die kenger hebben dit doorgezet naar de Nieuwbroekerbatsen. En kijk daar achter die heks die achter uit de deur komt. Die gaat eens even kijken wat er allemaal aan de hand is. Het deurtje bij toe. Het gaat onze camera daar nog prachtig in beeld brengen volgens mij. En ook kijk eens naar de kostuums wat ze aan hebben. De Hans en Grietjes achter de optocht. En let vooral ook op de prachtige aanwerking. Het is een hele gedetailleerde wagens in. Ja. Ja, of de heks nog goed komt. Ja, de komt ze. Ja. De komt ze. Ja. Ja, achterhoed, en komt knibbel, knabbel, kneusje. Wie knabbelt aan mijn huis? En dan komt die heks eens even spieken. Mooie kleurrijke groep ook, met een mooie choreografie.
vastlopen wil een stuk zo en een restaurant Zunke opstuiten, valt me op, Mandy. En gaat warmer. En het gaat warmer, ja. Hebben jullie warm? Ik ga me daar gaan doen, denk ik. Wacht even. Op de olieprijzen hebben we weer Gert Verzonnen weer zijn ons eigen oliemaatschappij begonnen. Wat is dit voor een groep waar hij voorbij is aan het trekken? Dit zijn CV de Beunhazen uit Bij om precies te zijn. Ze hebben zich gedaan getrokken van de gele hasjes. Die hebben een boortoren, zie ik, wat echt boors. En een ja-knikker op hun wagen geboet. Tankstation. Maar dat zijn wel concurrerende prijzen, zie ik, hè? Want beer is hard voor niks, benzine is iets duurder en de dieselrier, ja, dat moet weer betalen. De jongens en meisjes hebben er zin in. Het zijn toch de helle werkers wat er achteraan lopen. Die hebben het ook weer een maandje lang liggen te soesteren. Ergens in een of andere loods of in een garage. Om de chique wagen hier opgetuigd te krijgen. En die genieten nu van hun aandacht wat zinnen op te krijgen. CV de Beunhazen, zo heten ze. Ik heb de naam vandaan eigenlijk. Ik heb geen idee. Ik denk dat het met smartgeld te maken. Biebeunen. Hè? Biebeunen. Biebeunen. Oh, We hebben het studeren. Oh, is het dat? Is het dat? En tot nu toe veel jong volk op toch, hè? Je hebt nog alleen maar jong volk gezeten. Maar de iets oudere mensen die zitten toen eens voor de televisie, denk ik. Ze zullen mee met helpen in de loodsen, maar die zullen zich nog wat rustig houden. En we zien een locomotief aankomen, een soort stoomtrein. Dit hoort bij de groep in sport. Goed zusteren. En zoals te zien aan de wagen vieren die een jubileum, want onlangs zat treinstuit zo aan 1 keer 11 jaar. Hè? Ja. Dit is dus de harmonie of de vereniging van de Prins. En die hebben inderdaad dit jaar jubileum. En als ze familie of als ze de vereniging was van de Prins, dan moest ze ook wel extra goed voor de dag komen, denk ik. Kijk eens naar die pakken. Prachtig. En groen is ook de kleuren van de graasboeren. Hè? Van de graasboeren en van zusteren, ja. We hebben 2 wagens moeten bouwen dit jaar trouwens. De Prinsenwagen daar? Ja. Hij had een wagen, maar ze hebben nog een moeten maken. We zien de mannen Stepler en Waldorf die mogen sturen in de locomotief. Voor zover het te sturen is, want daar rijdt natuurlijk over de rails. En een mooie kleurrijke groep erachter. Met ook weer alle generaties vertegenwoordigd, valt me op. De jeugd is erbij. En dat moet ook. Er moest jong volk zo vreugd mogelijk met hem naar de vaste rol. Daar kunnen ze daar kennis mee maken. En de volgende wagen wat hier de bocht omkomt is van CV de Klotskloekers. Met deze dag zullen ze ons niet zien bij je, want ook weer gewoon het vaste loversriek betreien. Ah, nonnen en paters volgens mij. Ja. Als het goed is hij even jarig. Ik weet niet of ze aanwezig is. We hebben Jurik. Wij is Ankie Linsen. We hebben Jurik. Ankie Linsen. We hebben Jurik. Doe pas niet Ankie, hè? Nee, ik ben niet Waar Ankie. is Ankie dan? Waar is Ankie?
Ankie, proficiat met de verjaardag. Gaan we dat zien? Sander, Ankie is jarig vandaag. Ja, proficiat. Jouw beste geworden? 23. En nu gaat een kusje bieden hoor. En de graasperen, zo een kusje van. Proficiat. En nou de wagen kijken. Zwaar groep, zuster. Ja, we moeten terug naar ons presentatieplek. Ik zie een enorme abdij nageboeken van die galerijen zo eraan. En zo hebben we er lol in de dames. Ik vind wel dat sommige zusters een hoega gesplit hebben, valt me op. En hoe waar? Split? Oh. Te veel bij zetten, Pruus. Ze hebben gerekend op mooi weer. Dat denk ik. Dat we het wel wat houden. Ja, en dan komt de volgende wagen ook weer de boog om met een soort Yellow Submarine. De stui, we gaan al 11 jaar meteen in zee. Zo eigenlijk een ander thema. Na 11 jaar duiken we weer onder, want toen wou ik het nu stoppen. Maar dan zijn ze toch doorgegaan, dus hebben we de slogan gewoon veranderd. En zouden de wagen al, dus gewoon niet moeilijk. Ja, ik heb bij alle wagen een slogan. Heb je de slogan verzonnen? Ik heb de slogan niet verzonnen, ik heb wel het idee verzonnen met de groep. Maar we zijn al 11 jaar dus, met elkaar in zee. We wouden eigenlijk stoppen, maar we hebben besloten om toch voor 2 keer 11 minimaal te gaan. Ik zeg 2 keer 11 kort beslissing. We zijn ook volgend jaar weer hier. Wie Limburg kampioenschap van Sloopswagen. Ik ging allemaal zijbellen. Ja. Wow. Prachtig gemaakt, het Sia-peertje. Ik zou het vanmorgen erachter wie je naartoe reed. Heb ik dat Sia-peertje wel een kwartier aan mogen kijken, want ze reden niet hier al over de weg, moet ik zeggen. En dat moet ook niet met zo'n mooie wagen, maar ze rustig aan rijden. Dat iedereen die details zo ook fatsoenlijk kan zien. En heb toen eens een stuk de kop moet zien, een eigen Yellow Submarine. En dat Sia-peertje, dat drukt hem. Dus dan rie ik wel de verkeerde kant op, zo. Ze zitten achter zijn veuren. Ja, daar heeft hij mijn achtervoet gezet net. Weer maken de optocht Schuan. Dat is de volgende wagen. Een enorme gevaartekembie achter ons met allemaal bewegende onderdelen aan. Hè. Ze hebben een vegwagen ervoor, daarom vegen ze de optocht zo aan. Het schijnt gemaakt zijn van een vegwagen. Enorm gevaar toen we kampen de wagen en de groep vanaf. Ze komen goed neer ritten en ze heeft het zootje ongeregeld. Maar voor een zootje ongeregeld hebben ze een prachtig afgewerkte wagen gemaakt. Heel kleurrijk, ja. Oei oei, ik zit in de wagen met lichte saai. Het zijn de A-kwiet van Vegas met een wagen doen. Maar even kijken naar de prachtige vegwagen, die rollenvorm met alle confetti snippers die jij veeg. En de volgende wagen wat die net de bocht gaat halen. Die had een Las Vegas thema. Ik zie de grote kop van Elvis Presley langskomen hier. En een man die al gaat gewonnen heeft, zo te zien. Want hij heeft de Tesla al vol zitten met allemaal kleingeldje. En Elvis hierboven. Las Vegas, daar zien ze. En waar komen ze vandaan? Dit zijn de klunzen uit Mofort. En ik kom uit Mofort. Weer staan in het rood, staat er nog erop. Ja, ik zie het ja. Ze staan zelf in het rood. Ze hebben het niet gered in Las Vegas, denk ik. Ik denk ook dat dat huwelijk in die wedding chapel wat ze hebben op de achterkant dat niet doorgaat gewoon Nee, dat vandaag. denk ik wel niet, nee. Gaat hem niet weer. Ik zit maar één dame en een yellow bier, dus die hebben nog wel even ruzie tussenavond, denk ik. Ook wel weer jong lui, denk ik. Want? Ja, het zijn weer jong lui, zeg ik. Oh, jong, ik dacht ze zijn ook heel blij. Nee, Ja, jong, ze zijn blij, ja. jong volk met mogen.
Ja, de volgende wagen is inmiddels ook alweer aan de langskomen bij ons. Dat is een vriendengroep Studentenhaven, hè? Studentenhaven Roetbeek, ja. Ze hebben thema piloot en stewardessen. Ja, vastelovend, met vastelovend stijgen weer tot grote hoogte. Hallo de boven, hallo. En er wordt flink gegooid. Je ziet ook oploosvliegtuigen aan de route voor met confetti-snippers. En een prachtige kompas op de wagen. Zeker. Dat is een beetje leuk. Hey Frans, nog even keer. De jeugd in de wagen, zeker. Elias op het team wat de vastelovend NL. Die prachtige details overal op de wagen, overal die vrolijke vastelovens cupjes. Ja, en als ze het zutje erop zien, ja, kan ik alleen maar zeggen dat het een hele schone vastelovens optocht is wat hier op deze laatste dag door de gemeente ex-zusteren, door zusteren zelf terug. Een genot voor het oog in ieder geval. En daar gaan ze. Op Ega. Ze komen daar uit de truck in. Ze komen daar uit de Ja, de volgende wagen is een heerlijk grote tank met de luipgelaaien gewoon weer ons begaaien. Dan hebben ze allemaal struien op. Wat is dat? Die hebben de luipgelaaien, die zijn allemaal confetti in het shit. Nee, niet confetti, struien. Stroe is dat. Ja, zeker. Dat wel bij me Die van de bush, hè. Die hebben struien, die hebben geen confetti. Het is wel een hele milieuvriendelijke confetti trouwens, struien, hè. Dat vergeet. Dit is feest in de komende wagen Deteren. Deteren zit. Het eerste jaar hebben ze geboet. En bovenop zijn en dan moeten ze iedere keer het enorme kanon moeten laaien. Dan moet een struien in duwen. En één keer in de 3 kilometer gaat dan een keer zitten volgens mij. Hij heeft er net die bij ons gedaan. Hoe zit ze er allemaal onder? Ik vind dit erg. Dus gaat de stad in zelfverzekerd. Zie je lekker moppen en vraag erom een kus. Lijkt ze 17 te zijn. Helaas heeft dat geen zin, maar ik had het al gezien. Dus ik moet dat zien. Het is rond de nachten en ik ben goed gezind. Nog een jaartje wachten met lang Ja, de spreuk van de volgende wagen moest op die gemaakt lezen. Al 2 keer 11 jaar met de hen in het haar, ik kapper met. Maar een kapper als in, nee, als ik stop ermee, maar Als een kapper. als een kapper. Met Grote schieren, grote bewegende schieren. Prachtige groep ook. Let vooral ook op de haartooien. Toen hadden we ook in de kappersgroep, hè. Dan moesten de haar. Oh, help, help. Sander, help. Henk wordt geknipt op dit moment. Ik heb gelukkig nog een paar haar. Ja. Oei, oei. Wordt er niks, wordt er niks. Nou, dankjewel. Jongens. Als een kapper met, ja, niks van. Mandy, Henk, is het beter van ze of slechter? ik vind niet top goed zien. Oh, gelukkig. Dit zijn de wousno's, hoe dit ervoor. Kijk eens wat een kleuren. Oh. Prachtig. En het beweegt allemaal, en niet alleen de onderdelen van de wagen bewegen en de schieren bewegen, maar de groep bewegen ook. Beweg ook. En het ziet er ook goed alsof er iemand over nagedacht heeft, want het is weer geloof ook met de optocht met. En een choreografie is altijd een beetje op het eind van de optocht, zo hebben we die meestal verder. Maar deze hebben we er even nagedacht. Een paar leien zo stoppen. Vandaar het thema, ik kapper met. Zouden stoppen ze, hè? Ja, ik weet niet of ze gestopt zijn, maar ze lopen volgens mij nog met. Als ze dit toch zuur, dan wil ze niet stoppen en Nee, dan is dat het zou ik door. niet doen.
De poppen hebben ook een naam, hè? Dat hebben allemaal een eigen naam. Ja, echt waar? Van voor naar achter, Frankie. Dit is Frankie, de hele grote voorop. Ja, de zien we nu ook op de televisie in de verte aankomen. Dat is Frankie dan, dat is de eerste. De eerste is Frankie. Dat het de rij allemaal kregen ook hier, hè? Heel Ongelooflijk. knap, ja. Ze zijn vanochtend ook weer. Maar die hebben heel sneaky dan nog een tweede chauffeur in zitten. Wat ervoor zorgt dat er alle kleine busjes nog kunnen pakken. Schikken wij, Manu. Frankie heb ze al Frankie gehad. hebben we gehad. Henry. Annemarie is derde. Julke en Jean-Pierre als En laatste. Jean-Pierre een stuk erbovenhoed die achter met de prachtige rood-gele groen kapsel en een hanekamp heeft. En dan gaan ze weg in de verte. Zo gewoon nog het kinger op een wip zitten door, tussendoor. Het beweegt allemaal, ja, de kindertjes erop. Al netjes vastgemaakt, zoals dat. Ik kan er niet op vanaf vallen. Ik weet, in Remun hebben ze kermis met de vastelovend, hè? Hebben ze een vastelovenskermis, maar niet alleen in Remun volgens mij. Maar ook bij de volgende wagen wordt het een beetje een kermis, geloof ik. Is dit de groep uit Sint-Juas? Dit is kansloos, goed zien jongens. Ja. Ze zeggen dat ze nooit in de prijs winnen, dat ze daarom zo heten. Dat is wel leuk, hè? Ja. Het is nu, want ze hebben geschreven begint te kratsen. Dit is een wagen met een complete achtbaan daarbovenop. Als daar maar als kijken, die hebben een wegensje, dan rit je een rondje over een echte achtbaan. Wat is het thema van de wagen? Ja, ze zijn in de overgrond stappen en toen is ze de hoes gegaan en heel veel drinken. Ze zeiden van ik moet gewoon, anders is het dadelijk weer kermis. Vandaar dat ze zeggen bij ons is het 3 dagen kermis. Ja, ik zie de griepers, ik zie een reuzenraad, blik gooien, ballen gooien. Sokkerspennen. Die dadelijk komt het wegensje niet. Dan komt dat wegensje komt hij achtbaan opgereden van de achterkant. Heel voorzichtig. En dit is een echte achtbaan, hè? Wow! Gaat die tussendoor. En dan ga je eraf. Ja. Ja. Mooi, heel mooi. Ziek, hè? Ah, prachtig gemaakt. En met de vastelovend is het bij ons 3 dagen kermis. CV kansloos in Sint-Juas en op de achterkant staat goed 2020. De andere gaan haaien jongens en meisjes van CV kansloos. Tot 2020. En er komen de mannen van, en de dames ook trouwens, mogen niet vergeten, van CV Nooit Genoeg. Vorig jaar worden die volgens mij de groep die het allerlaatste weg was bij de prijsuitreiking. Die hebben al hun bonnen nog opgedronken volgens mij. Die vond je een erg gezellig bij ons. En als het niet gezellig is, maken die het dan nog gezellig. Dat is wel weer een heel groot stuk. En aan de uitdossing te zien van de dames en heren, het is ook weer een vleegtuigenthema. Ja, de slogan is volgens mij op een grond of in de log van vastelovend krijgen we nooit genoeg. Oké. Ja.
En dan komen hier heel kort langs ons podium, ja. Dus ik kom een beetje kort op te gaan staan. Aan de kant, ja. Ja, ik weet niet wie veel wagens die aan elkaar gekoppeld hebben. 1, 2, 3. Een vliegtuig met opklapbare vleugels. Een helikopter. Volgens mij houdt hij niet wel van een feestje. En dan een overleven. Ja, bij Jos zit zo langs, maar de helikopter is op dit moment op de televisie. En die weer op het ergste gehad hier, maar wie de Lu moet dat nog komen zitten. Zeggen ook tot 2020 zin ik op de wagen. Ja, voor de organisatie van de LKVW 2019 en de ligt de lat al bij Roeak volgens mij. Hier je zusteren! Ja, heb je het gezien? Ja, het vleugelkanaal van het vleesje kosten ze inklappen. Als ze dan niet te langs kosten, dan niet de vleugelen maar. Heel slim gedaan. Daar ben ik wel blij met, want anders zou het dus wel licht geraakt. Hij is zo eens scalperen, denk ik. Oh, weer het ranghekje geplaatst voor de volgende groep. Ik weet niet wat er precies is gebeurd. Komt dit een calamiteit is hier? Is het hè? Ik zie het, ja. Oh? Je hebt een eigen beveiliging metgenomen hier. Ik zie het politie staan. Op de achterkant. Zeggen ze zitten tegen de politie volgens mij. Volgens mij ook, ja. Zeggen ze zuster tegen de politie. Politie. Ja, zeg wat meneer en mevrouw, de mensen. Als ze me willen bekeuren, dan gaan die al mensen meneer of mevrouw. Ik doe de bekeuring. Echt niet? Oh, oh. Oh, dat zijn heel streng polissen in ieder geval. Oh, oh. Een stukje van calamiteit denk ik ook. Oh, toch niet. Ze mogen door, ze mogen door. En voorop gegangen deze groep door een aantal plessen. Dus dat zijn zinnetje politiemensen. En die maken een soort afzetting, zijn jullie die achterweg. Ook weer een enorme choreografie van die van Zittert. En heel enthousiast. Ah, zeker. Dat moet ook. Kleurrijke groep. Zijn geen echte plessen, hè? Nee, zeker niet. Wacht, Mandy. Hey! Mandy moet hem in... We zingen te wachten. Dit is de winnaar van vorig jaar. Daar kom ik je brengen. Kom je brengen. De grootste trofee, daar is in Zittert, zeg ik, in Limburg. In Zusteren niet, hè? Zusteren, wij komen terugbrengen, zo wie dat hoort. We zullen hem weer in ontvangst nemen. We zetten een fijn hier op de tafel, dankjewel. Met zoveel rekenaar, maar als het even boek van alle kanten die er zijn, shut it in! Hoe zijn die handjes? Ja, de mooie wisseltrofee staat weer terug op de plaats. De heren en dames van de Stijvig, de wagenboersgroep uit Zittert, hebben de vorig jaar gewonnen. En er zijn allemaal bekende cup op deze wagen. Ik zie een Wim Klerk. Ja, van de Marotten, hè? Een bekend gezicht van de Marotten, altijd voorbij. En we missen het fruitje wat er voorop staat. Volgens mij is dat Papi Graf. Papi Graf, ja, en in die knon daar zit nog een bekende Limburger. Dat is Danny, ja. Ja, en hoe past er weer in de luik van de kanon? Een paar jaar geleden ermee erin gepast, denk ik, maar hoe past er wel? En achterop het kanon van het balkon, en dat is ook... Geet door het plafond. Hè? Het kanon van het balkon geet door het plafond. Dat is het thema. Ja, het kanon van het balkon is het korte vastelopen evenement dat ieder jaar wordt georganiseerd op vastelopen. Zaterdag op de markt in Zittert. En die wagenboersgroep van de Stijvig, die bestaan al sinds 1893, maken die al vastelopenslagen.
Ik denk met perlen en kerven. Ze zijn begonnen zo met de boerenpoort. En uiteindelijk zijn ze in de loods gaan boeren. Dan zit het even een grote wagenboersloot en daar kennen ze kansen al door. Eerst wagens afbreken, dat gaat eigenlijk weer gebeuren. En dan weer nu wagens op. Geef me bier en whisky. Je moet ook vooral letten op de details, op de uig. Die zijn aangestuurd. Dus de uig op en toe gaan, van links naar rechts gaan. Die kieken de gaan. Die kieken die gaan aan. Kijk, de prins daar achterop, de stadsprins van Zitter moet het voorstellen. De kik om zich heen en de geniet met volle teugen van de vastelovenden van deze prachtige optogie in het smaalste stukje in Zusteren. En ze hebben net de trofee netjes achtergelaten hier, de grote wisselbeker. Met dat prachtig versierde steek erop. En dat is nu even van ons, Mandy. Dadelijk moet er hem weer afgeven, vrees ik. Ik vind het zo'n ga wel hebben. Misschien wel aan de groep die als motto heeft: Charles, pech en niet veel geluk. Dan maar de A2 over het smaalste stuk. Wel een mooi thema, hè, voor de optogie, hè? Het smaalste stuk. Het zijn de dullen van de deelgaard, doet Maria Hoop. Ja, ik zie de Valk, dat is de dakpannenfabriek, Deteren, de Bush, Roosteren, Sint-Juas. Allemaal plaatsnamen die wel te maken hebben met het smaalste stukje. En kijk ook naar die Yes. Ik denk dat de burgemeester dit wel heel mooi vindt. Ze staan daar te genieten midden met het voltallige college volgens mij. En die werden nog heel groot. Want de slogan, het smaalste stukje Nederland, dat moet door gans Nederland en ook uit de voeten gaan. En met zo'n groep, ja, dat gaat het nog wel lukken, denk ik. Een mooie logo van het smalste stukje. Het wordt een beetje een reclame-caravaan. Ik bedoel, dat de gemeente niet gesponsord werden, denk ik. Ik zie een minshop. De Verkers doet Zusteren, daar weet je alles van. Hè, Daar weet ik alles van, ja. We hebben vandaag het thema, ruikt ze de mine of is het tiene? Dat sluit natuurlijk op de mine. Op de koel, hè, toch? Maar het sluit ook wel op geen andere dingen. Ja, maar dat gaan we het niet over hebben, denk ik. Hè. Nee. Ja, wie Limburgs wil het hebben, een vastelovensoptocht met een cool thema. Ja, wie cool kent ze zien? Ze worden er bang dat ze de bochten niet zo holen, maar hier gaat het goed, hè? Ja, dit is wel een beetje de ergste bocht wat ze gaat maken hier, volgens mij. Hè? Verschrok mee. Dankjewel, dankjewel. Alleen maar voor mij? Dat is heel leuk voor Mandy. Oh, Mandy heeft er alleen. Okay. Dankjewel, hè. Ik heb een shoe aan de sjaal gekregen, Mandy. Ja, ik al. Dat is mijn kleur. Oh. Als het goed is, er nog een kerk over daar, gewoon een meenkerk. Maar ik zie het hier helemaal niet. Ja, misschien kan de camera nog wel zien wat er echt is. Er zit zo'n soort oprit op met railtje. Ja. Daar zal daar wegenskool op gaan. Ja. Gewoon eens heel, ik weet niet of dit gaat. Sander, cameraman, Sander. Is dat hier al weer weg? Ja, dat is echt hier al weer weg. Oh jee. Het gaat in Nederland horen. Die wordt het. En die wordt het. Moet het er nog een keer terugkomen, hè? Die moet er een keer terugkomen, oh gelukkig. Gelukkig hebben we nog een zaterharmonie die even nog de zaak helemaal gek gaat maken. Wat gaan we doen, dames en heren? De jury zit in de jurywagen, die zitten nog heel aan het bedenken. Weer moeten ze ook bedenken, de regie gaat dadelijk bedenken. Wij weer als alleen de allerleukste vonden, die krijgen de aanmoedigingsprijs. En de jury en de jurywagen, ja, die zijn ze nog aan het bedenken, want die moeten verder daarop nog weer terugkomen van de andere kant. Moeten die een beslissing hebben genomen, we hebben de eerste prijs gaat krijgen. We gaan even genieten van de prachtige muziek van
Zaten helemaal niet, hel genoeg. Zaten helemaal niet, Helgen ook, die speelt die nog even spuur op het prachtige merk die in Zusteren. We gaan de camera's even opvoeren, dat is heel belangrijk, want als je even die wagens ziet, dan komen we daar vanaf de andere kant terug. We gaan even nog terugkijken naar wie dat vorig jaar ging. Werd ze nog met vorig jaar gewonnen? Dat weet ik nog, dat heb ik net de trofee voor teruggekregen. Ja, en die gaan we gaan nog even kijken wie dat ging, die overwinning. En dan kunnen we weer even goed kijken wie we dat ook weer moeten doen dadelijk. Even terug naar vorig jaar, naar de winnaars van het eerste LKVW. En dat waren de wagenboers van de Stijvig. Zo meteen, we gaan kijken, we gaan... Ik denk dat we moeten stoppen. Stop de optocht, stop de optocht. We moeten stoppen. Stop de optocht. De eerste winnaar van het Limburgs kampioenschap van Geloofswagens 2013. We zijn de grootste van Zwagenboersbuurt Stijvig met deze superwagen qua techniek, qua wagen en een super groep. Ik ken het zelfs zeer wat een enthousiaste. Dankjewel. Super. Ja, de winnaars van het allereerste Limburgs Wagenboerskampioenschap 2018 en zijn schreven geschiedenis. De wagenboersgroep van de Stijvig, oftewel de Steenweg in Zitter. Met een prachtige wagen met al die bewegende figuren. En ze zijn er dolgelukkig met. En terecht denk ik, hè? Ja, absoluut. Maar echt een van de opvallende wagens in het optocht. Prachtig gemaakt, heel veel details erin. Nou, heel knap hoor. Ja, ze gingen dus vorig jaar in Zusteren. De Stijvig won de eerste trofee. Dat hebben ze ook weer terug moeten geven. Wat denk je ervan, Mandy? Heb je een favoriet al? Ik heb geen favoriet, ik vond ze allemaal prachtig. We moeten daar toch, die jury die heeft het zwaar volgens mij in het wegenskje daarachter. Die moeten toch echt wel er een uitkiezen wat de trofee met de hoes moet nemen. En dan volgend jaar ook weer terug moet brengen, toch? Ja. We gaan, en ik wil nog één ding aan Dick vragen. Wie hebben ze dat geregeld met dat weer? Want vanmorgen ben ik opstond, het weiden, het regende B&B. Dus ik heb hier met de winterjas aangestaan. En nu sta ik hier en denk van, ik zou de jas wel uit kunnen doen, want het is heerlijk weer. Tot nu toe heb ik gewoon alleen maar gebijen. Dat is elke dag geluk. Iedere dag zon, iedere dag droog. Mandy, niet alleen de stralende mede-presentatrice, maar ook het stralende graasboerin hier in Zusteren. Kent je die nog overal zien bij alle evenementen. Het kanon wordt nog afgeschoten, de graasboer wordt afgeschoten. De graasboer wordt nog afgeschoten. Die achter bij het kanon op de mer. En nou, we gaan even naar de muziek luisteren. Ja. Ja? Stond die net voor niks te spelen. Helgen ook, goed Zusteren.
inmiddels in het smalste stukje natuurlijk met de burgemeester. De mag is overgedragen, burgemeester. Ja, ik heb niks te zeggen. Maar was je gruwets op het feit dat deze optocht hier in de eigen gemeente is neergestreken? Oh ja, dat zuist hier langs de kant. Ook weer zoveel lui wat hier zo, de sfeer wat er is, het zulke dat schijnt. Wat is het nu prachtiger dat hier in het smalste stukje Nederland zo de vastelavond te mogen afsluiten op de dinsdag. Nu heb ik gezien op donderdag heb je de mag overgedragen aan alle hoogheden in het hele ex-Zusterse, al die prinsen, prinsessen, graasboerinnen gaat gekregen. Wat duidde de burgemeester op het moment dat er de macht werd overgedragen? Ja, kijk of al die prinsen en prinsessen het goed doen, dus gaan al die optochten kijken. Er zit er 12 in de gemeente, ik heb er 10 kunnen zien. En het is prachtig, we hebben al die kleinkernen, we zijn zelfs in Ilkhoven geweest. Ilkhoven, de kern met 80 lui. En nog hebben ze een optocht, 2 wagens in één groep. Maar het is zo om te zien wie de vastelavond al heeft. En ook in al die grote kernen, prachtig. Maar stonden wel nog mensen langs de kant in Ilkhoven, want iedereen deed natuurlijk met, hè? In Ilkhoven staat de minst langs de kant. Ze trekken voor zichzelf, ze trekken naar de Weerde, dan terug naar Ilkhoven. En iedereen wil het gans door op dit moment. En dan veren ze samen de vastelavond. Ook vandaag weer. Dat is echt wie de vastelavond zien wordt. Groot of klein, mag niet doen. En niet alleen het smalste stukje veld, maar ook het zonnigste stukje van Nederland volgens mij vandaag, hè? Ja, hangt de wedstrijd nog eens in of niet de zon. En dat no. En als het niet in het echt zo is, dan vult het eens op de zon. En de grootste burgemeester hebben we hier, de burgemeester van ex-Zusteren, Jos Hessels. Maar niet alleen de burgemeester van ex-Zusteren, het was ook natuurlijk de voorzitter van de BCL. Ja. Is dit een initiatief wat navolging kan verdienen ergens in de rest van de provincie? Nou ja, dit is natuurlijk voor de hele provincie. Maar ook als voorzitter van de BCL moet ik zeggen dat ze juist dat ook heel veel van die grote en kleine kernen hier bijeenkomen. Het mag niet doen dat ze van de grote stad wissen van het klein dorp. Vastelavond feesten samen, hoog of leeg, groot of klein. En daarover is zo'n initiatief hier, dat Limburgs kampioenschap vastelavondswagens bouwen, hier in Zusteren, op het midden van de provincie, is dat heel goed om dat in stand te houden om op volgende jaren dan met weer te doen. Wacht even, ik zie heel veel wagens hebben achterop zo'n toet 2020 tot 2022. Denkt ze dat er kans is op een herhaling in 2022 van dit mooie evenement? Nou, ik weet het wel zeker. Het is nu de tweede keer. De organisatie heeft laten zien, ook samen met El Intro, het complimenten daarvoor, dat het vol te houden is, dat het niveau nog te verbeteren is, dat we het steeds zoner en beter gaan doen. Dus in 2020 zeker terug, nog zoner, met nog meer lui langs de kant en nog mooier wagens die metrijden. Als ze dan uiteindelijk kan ik toezeggen dat we er wel van geporteerd zijn en dat we misschien nog wel door een echte traditie van gaan maken. Ja, maar de gemeente Ex-Zusteren is natuurlijk een gemeente die ook vasthoudt aan tradities. En die gaat hier metwerken en de ganse organisatie hier in Zusteren is ook een club van die al echt de handvoeten moeten steken met de Graasburgers en met iedereen daaromheen. Dus ik weet zeker dat we volgend jaar hier weer staan. We hebben een glunderende en een grootste burgemeester hier volgens mij nergens staan. Sander, in de verte zien we al gaat komen. De optocht moet terug nog, hè. Dat moet nog terug en dan gaan we de prijs uitreiken. Intussen speelt ons de harmonie uit volle kracht. Hel genoeg. Jos Hessels, dankjewel. Kijk genoeg. Wel plezier nog. Mandy, dat moet een toezegging, wel? Ik heb het gehoord, ja. Oké, opschrijven, hè, opschrijven.
Ja, de tweede keer komt er op de nog een keer hier langs. Deze prachtige plek in Zusteren. En wagen nummer 1 komt op men die de bocht, hè. Stel je voor nummer 1 heeft gewonnen, dat zou ik wel maar kennen. Dan moet je even Jos in de gaten houden. Jos is van de jury. Ik zou zomaar kennen dat nummer 1 gewonnen heeft. Een stuk zit er, stek ertussen. Met stoppen, hè. En dan moet ze stoppen, hè. Jos kent ze even bij mij komen staan. De voorzitter van de jury. Heb je het zwaar gehad? Ontzettend zwaar, moet ik zeggen. En dat zei iedere jury, het is een cliché. Maar de lui die het gezien hebben, die hebben ook genoten als meer als jury. Er worden echt absolute pareltjes bij. En als jury is het dan zelfs geneten. En als ze dan daar in de jurywagen mogen zitten. Trouwens, we hebben 2 keer gejureerd. De ene keer helemaal aan het begin van de optocht. En toen hebben we al alle details in ons opgenomen. En daarna ook nog eens heerlijk in de jurywagen. Ja, en dan was ze bevoorrecht om deze positie in een tijd zelfs van de vastelavond te mogen innemen. Nou, wat we gaan doen, we gaan 2 prijzen uitreiken. Dus de aanmoedigingsprijs, dat is de gouden hamer wat hier al die randsmiddag staat. En we gaan prijs nummer 1 uitreiken, dat gaan we dadelijk ook doen in de optocht. Maar prijs nummer 2 en 3 die werden straks pas uitgereikt hier op het plein. Te midden van alle vastelavonds vierende wagenboers en groepen. Dus het is nog lang geen tijd om Zusteren te verlaten op het moment dat dadelijk prijs nummer 1 bekend is. Ik zie een man die nog niet met het bord zwaaien. Goed zo, ja. Het wordt groot, het is groot. We gaan nog een keer volop genieten van de fantastische optocht wat hier die organisatie heeft neergezet. Chapeau! We gaan even gewoon kijken naar wat er langs komt. Hoi Mandy in de gaten, Mandy heeft dat bord. En als dat bord ertussenin wordt gestoken, dan hebben we het te vergeven. Ik zie dat niet gezegd, dat is al wet. Nee, ik ben gewoon een kiek. Dan mogen ze niks zeggen. Nee. Dat is dat bord, dat is het belangrijkste bord van vandaag. Oh, spannend. De groep wat nu aankomt, dat riet heel langzaam, hè? Ja. Dat is de vegwagen. Dat is fijn, de veg, alle confetti weg. Ja. Het weer wordt koud en gries, nog stelven daar op diens. De oven doet weer lang. En we hebben een uurtje in en door het uurtje kregen we dadelijk van de regie een seintje hoe we ergens dat bord erin moeten steken in de optochtman. Dus, en wie dat werkt, we hebben allemaal zo'n uurtje in, Mandy ook. En weer uur op een gegeven moment van de regie wie dat bord moet. En bij iedere wagen staan we echt met samen geknepen batsen. En dan moet het wel, moet het niet, maar nee, ook hier moesten we om neer tussen steken. Misschien wel plaats 2 of 3 kenden allemaal. Maar niks gehuurd van de regie, hè? Ik wel niks. Nee. En Jos weet het ook, maar dat mogen we ook niet zeggen. Dat is wel spannend.
Henk, ik ga deze wagen. Wat ga je doen? Ik ga deze wagen stoppen. Ik ga Want? deze wagen stoppen. Want? Omdat hij de aanmoedigingsprijs kreeg. Zei de regisseur dat in die nu werken, dat ze dat moest doen? Dat zei je dan. Oké, dan gaan we dat overhandigen. Wil Stoel maar overhandigen? Zal ik je doen, dus doe het. Doe het maar af. We gaan ik je doen. Heer Smit. Dames en heren, de aanmoedigingsprijs van het LKVW is gewonnen door deze groep. Oetgebroek. Vanwege de prachtige details. Hou hem vast, hou hem vast, hou hem vast, hou hem vast. Dan is het wel de bedoeling dat je volgend jaar weer meedoet. Hè? Ja, dat komt zeker goed. Het komt zeker goed, zeggen die van Gebroken. Jongens, proficiat met de aanmoedigingsprijs. LKVW 2019. Ja, die zijn blij. En die worden blij. Ik ben blij, ik vind het een erg mooie wagen. Dat wordt de eerste prijs wat we hebben kunnen vergeven vandaag. Vanuit de regiewagen van L is gekeken naar de details volgens mij. En dat we ook de regelen dat ze de prachtige prijs hebben gekregen. Maar we hebben nog een prijs, hè, deze hè. Dat is een hele mooie trofee. Dat moet ook nog vergeven worden. Maar dat wordt wel truc hè. Dat moet wel truc, joh. Dat willen we graag wat truc naar zuster hebben. Ja, Jos Doeven stuit neven ons en Jos weet precies wie dat ze dat bord erin moest steken. Dus hou je hem goed in de gaten hè. Jos, dit is wagen nummer 6. Kijk, spannend. Ja, dat kijkt er altijd in. Dat zit niet met dat eigen gas en met de eigen benzine. Hè? Op basis van de gele haasjes. Ja. Die gaan enorm opbouwen, maar ja, het gaat hem niet weer, denk ik, want de bocht moet verder wagen. Hè? En de bocht moet verder wagen dadelijk. Hè? Natuurlijk het winnende LVK-liedje 2019 bij deze prachtige wagen. Die groep is opstaan, je hebt niet gewonnen, misschien 2 of 3 kent. Maar ik geef gaas, want ik ken ook wel de allerlaatste wagens helemaal goed. Hè? Ik heb geen idee. Nog altijd de beweeg Jos Doeven niet. Dus ook deze prachtige wagen heeft niet de eerste prijs gewonnen, maar misschien wel de tweede of de derde. Het zou zomaar kennen.
De jubilerende vereniging CV Onsport, de vereniging van de Prinsie van de Graasboererie. Prins Olaf, ze hebben ook allemaal prachtig die mooie orde omhangen van Olaf. Maar ook die moeten gewend doorlopen. En die hebben ze wel op dit werk gehuurd. Van de jury of van Jos of van de regie? Ik wel niks. Nog altijd ik zie niks niks. bewegen, ik zie niks kijken niet. Ja, dus ook ach gaat het niet werden. Ook ach gaat niet de eerste prijs. Ik ben er bang voor. Nee, misschien wel 2 of 3, dat kent allemaal, maar niet 1. Hey, en 2 en 3 is ook niet slag, Henk. Hallo. 2 en 3 is geweldig, maar ik zie hier bijvoorbeeld op de eerste prijs een geldbedrag van 1111. 1111 euro. Daar kent ze heel gaat papier-maché van maken, denk ik. Zeggen, dat is niet niks. Maar ook niet voor deze jongens en meisjes. Gaat er weer de verkeerde kant op, hè, de duikboot, hè? Het ligt de verkeerde De kant optocht gaat de andere kant, Ja. maar de duikboot gaat nog altijd van achter naar voor. En ook hier wordt geen bugsje tussen de spijker van de wagen gestoken. Maar deze zijn nog steeds in de race voor de tweede en de derde prijs. Daar wordt trouwens ook een prachtig geldbedrag bij. Waar die groep zich ook weer voor volgend jaar gaat schoens van kan kopen voor op de huurwagen te maken of gaat nu iets in elkaar te stevelen. De veegwagen dan, wagen nummer 10, Mandy. Is dat niks? Ik wil eens een kijken naar Jos. Jos, de weg niet, dat is niks. Ja, de aanmoedigingsprijs is al vergeven. Ja, je maakt nog kans op 2 of 3, het kent nog alle kanten op. En de Las Vegas wagen wat ik aan zit komen. Met een Carnavaleske nummer 11. En Mandy stuit Steve hier de bal. Dat durft niks aan Mandy. Misschien 2 of 3, dat zou ik wel maar kennen. Dan ben ik het meisje over het oude achter in de wagen. Inmiddels. Zullen het zo zien? En zo gezien is het een beetje groot, hè? Hij staat ze nog achter bij de Wedding Chapel. En deze prachtige prijs, dames en heren, die ga je dadelijk vergeven werden. We hebben nog maar heel even mogen hebben. En volgend jaar bij de derde editie van het LKVW. Ik heb dit weer heel even zien terug op het tafel gestaan. Wagen nummer 12. 12 Dat is te laat. Dat is te laat. 12 niet. Ook niet. Oh. Met vaste lopen, evenwicht op de woorden. Met bloed op plaatsen, om lekker in te smeren. Hey, kom eens zeker met terug, die gaan we spelen. Ja, en zo'n muts is best wel warm volgens mij, als je er de ganse dag op moest hebben. Dus het kleine pilootje niet, ook niet de eerste prijs. Maar wel prachtige zijbellen hier door Zusteren. Allee. Oh, lekker. Voor goed weer. En Woos, we hebben Woos gekregen. Mandy die gunt tegen vorig jaar brengen naar de Zusters misschien.
voor het gooien weer. Even naar de datum kijken. Die helpt zich eeuwig, denk ik. Steun niks op. Die komt weer in de atoomschoolkelder, leggen we die neer. De Weuske. Ja, die van Deter is in dit. Ja, met de struwen. En die ook deze neer. Ik heb nog steeds mijn bord vast. Ja, en het struwen op de showers in ieder geval. Dat wil ik wel kunnen zien ook. Hè. Ja, daar komen ze. Groep nummer 15. Mijn haar zit echt geweldig, want ik ben net geknipt door de meneer daar. Groep nummer 14, al 2 keer 11 jaar met de henje in het haar, ik kap er met. En ze zijn toch nog doorgegangen. Ze hebben toch nog in een prachtige groep en een prachtige wagen ineen gesteveld. Nummer 15. Maar Henk, ik sta hier nog steeds. Dat is niks, hè? Nee. Ik vind het wel spannend, zeg. Als we nog wel een nummer einde prijs hebben gegeven, wij worden wel aan de bak in de storm. Ja, dat wordt ook geen geweest. Volgend jaar doen we dat. Dus we kennen wel de prachtige optocht nog een keer van de andere kant zien. Ze komen nog een keer langs hier in Zusteren. Ongeveer een stralend sunken. Weet ze de namen nog? Nee, Kuip. Ja, nu ken ik ook die kennertjes nog een keer gehoord zijn, want op die web zitten daarachter, die heeft net een beetje gemist. En dan komen we hier nog een keer langs bij ons. Ja, ik ga wel in linie komen, maar ja, ik ben natuurlijk niet de jury. Wie ik dit zo langskomen, dacht ik van, ja, winnaar. Ja. Doe ook? Maar geluk, ja, we weten dat die misschien niet zo goed. Nee, Jos doet niks, hè? Nee. Die hebben er goed over nagedacht. Alles bij elkaar opgeteld, maar ook niet, dit is ook niet de winnaar. Nee. Maar misschien wel nummer 2 of 3. Nou. Ik zou zeggen, deze dan, die van Sint-Juist. Jos doet niks, hè? Nee. Die prachtige achtbaan op de wagen door. Het wegenschap was een chic rood rit. En een echte sokkerspinner, zie je dat? Een echte sokkerspinner. Lekker. Er zijn nog weer van die echte sokkerspen dames trouwens wat erachter stonden. Veel meer op. Ik denk als we de prijs voor de meeste decibels moeten geven, dan gaat het tussen de wagen wat nu langs komt van de kermis of de wagen wat er achteraan komt van CV Noords genoeg, denk ik toch? Nooit genoeg wint. Ja, denk zo. Op basis van decibellen. Decibellen, ja. Hoppatee. Maar Mandy houdt het bord stevig vast. Ik heb hem nog. Ja. Zo. Ja, zeker. Terwijl het in het confetti in Zusteren. Nooit genoeg komt langs. Dat het hier al blijven. En zo werd het ook. En een prachtige wagen met een vliegtuig, een helikopter, een bagagewagenske en natuurlijk prachtige stewardessen en piloten. Maar niet die eerste prijzen, Mandy. Ik sta nog bij Maria. Nee. Nog 2 nakomertjes. Hallo. En we zijn daar in de verte weer die groep van Zitteren aankomen. Met de plessen. Die hebben net die kregen de bocht niet achter u. Nee.
Hey, wieveel nummers hij deze optocht eigenlijk? 20 nummers, 19 deelnummers, hè? 19, ja. En nog, de Jos Doeven stuit zo stil. Jos, kom eens bij mij staan. Heb ze zich niet enorm vergis? Wat hebben ze bijna allemaal gehad? Wat hebben ze bijna allemaal gehad, dat wilde ik net zeggen, Henk. Van we moeten dan nog een eerste prijs uitreiken. 2 à 3 door dadelijk in een geweldige ambiance. Met een eerste prijs. We zijn ongeveer aan het eind en de spanning stijgt ten top. We hebben naar jury gekeken, naar het algeheel. Met name naar het carnavaleske. Naar de beweging, naar de kleur. Alles wat erop en eraan zit. Ook met die groep erbij. Ja, en voor ons als juryleden en zoals het zo ding is. Er is niks verklappen nu, hè? Ik kan er niks verklappen, maar er is lekker een hele nipte overwinning naast lengte, zeggen ze dan. En dat is ook nu weer het geval geweest. Eigenlijk achter de komma hebben we moeten jureren. Dat hebben we 2 keer gedaan. Let op, let op! Maar volgende week is er nu in de buurt de winnaar 2019. Limburgs kampioen vastelovenswagens. De buurt Stijwijk uitzitter. Die gaan helemaal door het plafond met hun kanon. Ja, tweede keer op rij, dames en heren. Winnaar van het Limburgs kampioenschap vastelovenswagens. Buurt Stijwijk uitzitter. En dan mocht ze de prijs uitreiken. En gelukkig hebben we de burgemeester van Ex-Zusterie die de prijs gaat uitreiken. Wim gaat hem in ontvangstnemen. Wim, ik ben Mark Weber, voorzitter van deze geweldige club met meer dan 100 leden van de Wagenboersbuurt Stijwijk. En daar ben ik super groot. Sinds 1839. 1893 boeren weer van Slavenswagen op een Stijwijk. Eerst de boerenpoorten en daarna in de optochthal in zitten. En ja, u kent ze, het is een geweldig enthousiaste club met heel veel jeugd. En dat dus met nemend zet dat in het wagenboeren geen toekomst heeft. De noem de prijs in ontvangst, burgemeester van Ex-Zusterie heeft niet gegeven. Dat was een geweldige act daarbij ook. Prachtig met deze wagen en de grote groep proficiat. En een zo'n prijs van 1111 euro. Geniet ervan met z'n allen, maak er het van en misschien nog wel voor de wagen van volgend jaar. Heel veel plezier nog weer. Ja, dankjewel, super, top. En we hebben nog de prachtige trofee, daar u echt de ook bij. Je mag hem weer metnemen. Kom even in de bier. Sterke mannen, sterke mannen. De penningmeester. De penningmeester is blij met de check. En Mandy, de graasboerin, die gaat hem uitreiken. De echte prachtige wisseltrofee, dat moet wel nog terug, hè? Dan willen we jij weer terug zien, joh. Dat is goed, weer zeggen dat er fijn gaat drukken. En ik wil één belofte volgend jaar weer erbij. Ja, ik denk dat we dat maar moeten doen. We hebben het, ja, alles gewoon in 3 en die eerste 2 waren fantastisch. Zo herkend, dus we komen heel graag terug met de ganse club. Oké, de wagenboers van de Stijwijk wenden voor de man die dat prijs af en het veld is voor zo'n meisje. De wagenboers van de Stijwijk die gaan lopen. Die gaan lopen met de prijs. Dit zijn de winnaars van het LKVW 2019. En we kijken nog één keer naar de prachtige wagen. Met dank aan Wim de Voorop, met dank ook aan Beppie Kraft, ook met dank aan Big Benny, die zoals Sjoen hebben gefigureerd hier in Zusteren bij het tweede Limburgs kampioenschap vastelovenswagens. Dames en heren, onder de beelden van de genetende wenniers en de beelden van de prachtige wagen en die beelden van de prachtige groep, zeggen we weer van Oud-Zusteren, Geer, tot volgend jaar. Dit wordt het LKVW 2019. Mandy, dankjewel. Tot volgend jaar, Henk. Heb je het goed gedaan? Heerlijk. Volgend jaar weer. Jazeker. Hebben we weer een date, oké? Jazeker, afgesproken. Goed gedaan. Let's go! Allee, maak eens plaats. Ze moeten de handen. Wim, geef gas. Wim, ken eens wat broeken. Leef nu met zoveel meer gemaakt. Maak alsjeblieft een boek voor alle toppunten. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door gemeente Echt Zusteren.